Welkom bij Kikker TV. Wij staan hier bij het Zwin en ze zijn hier bezig met hun LSD, laatste schooldag. En wij gaan een kijkje nemen. Dit is jullie laatste schooldag. En wat vinden jullie ervan? Mooi. Leuk. Geslaagd. Helemaal handig. Ja, geslaagd? Wat hebben jullie allemaal al gedaan? Gewoon wat gegeten, even praten en ja, schoolvoetbal kijken. Tekenen op shirts. Heel veel tekenen. IJsjes eten. Oké. En wat gaat er nog meer gebeuren? Wat we zin in hebben. En hoe smaken de ijsjes? Altijd geweldig, hè? Hoe vindt u de LSD? Ja, ik vind het eigenlijk wel weer goed lopen eigenlijk. We hebben weer geluk gehad met het weer. Het is niet zo stralend zonnig als de laatste dagen, maar ja, ik ben wel tevreden eigenlijk. Oké, en hoe zijn de activiteiten hier zo? Er zijn een paar gevaarlijke activiteiten geweest. Allereerst de waterglijbaan, daar. En de eieren gooien daar, dat heb ik dus voor mij ook een stukje gefilmd. Maar het hebben we allemaal prima overleefd eigenlijk. Oké, mooi. En staat er nog wat tegemoet te komen? Nog een keer? Staat er nog wat tegemoet te komen? Ja, ik laat me verrassen eigenlijk. Ik zou het niet weten. Nee, ik ben benieuwd eigenlijk. Maar heb je het wel naar je zin? Ja. Ja? Heel leuk? Ja. Wat heb je allemaal al gedaan? Ik ben vast komen zitten in dat springding. En toen ben ik op die ballen gegaan met mijn broertje. En ik heb Daisy een knuffel gegeven waardoor ze nat werd. En toen heeft Daisy met water gegooid. Gemeen. Ja, nogal. En wat staat er nog te gebeuren? Volgens mij niks. Niks meer? Nee, ik ga zo Daisy nog even terugpakken en dan ga ik naar huis. Oké, dan is het feestje voorbij. Ja. Dat is wel jammer. Ja, en dan morgen weer naar school. Nou, dit was de LSD. Het is nu een beetje gaan regenen, maar het was heel gezellig. Het was heel leuk. Ze hebben hele leuke activiteiten gedaan. En ik weet zeker dat ze hier nog wel heel gezellig gaan hebben. Tot de volgende keer.